Goedenavond. Volgens mij ben ik er. Nou, dat is helemaal mooi zo. Dit is dat ook allemaal goed. Goed, dan ga ik even goed bij zitten. En dan mag ze even tot er... Oh, het is al best al wel druk, zie ik. Jullie hebben mij al gevonden. Nou, helemaal fijn. Ik heb het filmpje al bij uitgelicht gezet, dus dan zou het op zich... terug te vinden moeten zijn. Goedenavond. Nou, in beeld heb ik al het een en ander liggen wat ik vanavond ga gebruiken. In de aankondiging heb ik gezegd, een romantische slimlijn met bloemen gaan we maken. Niet als ingewikkeld kaartje, maar dan toch niet minder leuk, zeg ik dan altijd, hè? En een beetje nieuwe spulletjes gecombineerd met oude spulletjes. Dat is iets we proberen te doen. Hè, dat we iets uit de oude doos terugpakken. Dat je het van alles weer kunt combineren met elkaar. Nou, kijk eens aan. We zitten al op 85. Ah, dat is ook getagd voor mensen die... Dat is nou helemaal goed. Ik heb dus de... bloemen liggen van Elisabeth Craft Design. Die zijn 2 weken geleden uitgekomen. Dus ja, bloemen, stansen, als die uitkomen, die kan ik nooit verstaan. Dus die heb ik uiteraard gekocht. Deze takjes vond ik ook erg leuk van Marianne Design. Ik moet hem even hier houden, zie ik. Dus dan zie ik het wel met jullie niet. Dus ja, takjes, ook weer zoiets. Altijd handig om te hebben. Kun je eigenlijk op elk kaartje combineren. Deze keer gaat er een keer een tekstje op mijn kaart komen. Deze zijn vorige week uitgekomen van Studio Light. Dus die komt ook nog voorbij. Het basispapierblokjes, ja, die zijn ook eigenlijk iets wat je eigenlijk ook altijd in huis moet hebben. Al zeg ik het zelf. Dus ik heb het laatste nieuwe blokje van Creative Craft Lab gepakt. Maar ik zie net in mijn, in de webshop dat deze op het moment even uitverkocht is. Maar ja, die is altijd, die komt terug, want deze is pas van de week uitgekomen. Maar, ja, je zult denken van, het zijn toch hele andere kleuren. Maar, kijk eens hier. Deze, ja, een beetje roze tinten die hierin zitten. Die passen zo meteen heel mooi bij mijn papier als bloemen. En ik vind dit eigenlijk hele fijne blokjes om de bloemen van te maken. 170 grams, dus die kan je nog leuk vormen. En dan hoef je niet alles op kleur te brengen, want dan heeft het al een kleurtje. En daarom gebruik ik deze heel erg graag. Nou, dit is ook een nieuwe basisblok van Creative Craft Lab. Die is van de week uitgekomen. Nou ja, daar zitten mooie pasteltinten in. Nou, daar ga ik gewoon daar een velletje van gebruiken om mijn achtergrond op te plakken. Dus die combineert ook. En dan heb ik het romantische papier, want ja, het werd een romantische slimlijn werd het. En daar heb ik eigenlijk van Craft the Clock de Touch of Nostalgia en de Felicia erbij gepakt. Want ja, die vind ik beide wel romantisch. Ik ga de Touch of Nostalgia dadelijk veel meteen een blaadje pakken. Maar dit papier, mocht je het nog niet in huis hebben... is gewoon heel gezellig romantisch. Roze met groen en mooie bloemen erop. En mocht je het wel in huis hebben, dan kan je dat bijpakken. Dus dan gaan we beginnen met de basis. Ik ga deze keer een dubbele slimlijn maken. In de zin van dat het een gevouwen kaart wordt, een dubbel gevouwen kaart. Dus dan heb ik nodig... Oh, hier gaat een pluisje de lucht in. Goedenavond iedereen die nog aanschuift. Ik ga lekker beginnen. Deze moet denk ik nog even die kant op voor. Ja, dan hebben we geen schaduw. Eens even denken. Mijn basis wordt 20,7 hoog. 20,7, dat is deze. Dit bewaar ik, want dit heb ik zo meteen nog nodig. En de breedte is 21,2. 21,2. En die ril ik op 10,6. En dan is dat dus de dubbel gevouwen kaart. Dus dit is even de start. Meer ingewikkeld wordt de basis niet.
mijn link naar de webshop is ook al in de opmerkingen gezet, zie ik. Heel fijn. Die is altijd te vinden. Wacht even, zal ik daar een keertje uitleggen? Is dat misschien handig als ik daar een keertje... Dan zijn natuurlijk misschien ook wel nieuwe mensen hier in de groep. Doe ik het eventjes zo, want ik heb toch de iPad voor me. Dus ik moet alleen heel even zien of jullie het... Ja, jullie zo kunnen zien als ik het zo neerleg. Kijk, in die balk hierboven, hè, dit is ook... Dit is de hobbyvision.nl, de webshop. Nou, in die balk staat nieuw. Daar kan je dan alle op datum alle nieuwe artikelen vinden. Dat is altijd handig. Maar hier bij Facebook Live. En dan Facebook Live. Wacht even, ik zal het een beetje zo houden. Dan is het iets duidelijker. 2024. Nou, januari. Dit gaat elke keer, komt er een ander vakje bij als er weer een nieuwe maand is. En dan staan hier al de lives. En bij elke live is een lijstje met spullen die we gebruiken. Kijk, en dan ben ik hier, 15 januari. Als je dan daarop klikt, dan heb je dus het lijstje van vandaag. En dan heb je gewoon een mooi overzicht wat er gebruikt is. En zo is elke live terug te vinden. Dus gewoon hier in die bovenste balk. Nou, en dan even hier nog eens. Hier kun je ook nog heel snel naar Facebook. Kijk, ja, dan moet ik inloggen, hè? In die bovenste balk. Daar kun je dus Facebook, Pinterest, YouTube... De blog, het blog van ons. Kijk, dat is ook wel handig. Ik weet niet hoe ik dan in moet, ik denk dat ik in moet loggen. Nee, kijk. Zie je, kom gelijk op het blog. Oh, dat is jullie mij. Kom je gelijk op het blog. Dat is ook wel leuk. Dan zit, elke dag komt daar een nieuwe inspiratie op te staan. Dus via de webshop kun je heel veel terugvinden. Nou, dat was eventjes dat. Even kijken. Oh, maar de Maarten Slimline is een beetje variatie. Dat is niet per se dat het een bepaalde maat is. Ik hou deze envelop aan. Daar moet die in kunnen. Nou, die envelop is 22,5 bij 11. Nou, en daar moet mijn kaart in kunnen. En op die manier maak ik de maat. Hij zou iets langer kunnen zijn, maar mijn designpapier is maar 20,3. Dus ik vind, ja, dan, ik vind dat dan niet mooi als daar dan te veel bits te zien is. Dus dit is dus daarom gewoon voor mij een leidraad. Deze envelop hou ik aan als leidraad. En, of, en dan kun jij zelf je maten daar een beetje aan afmeten, zeg maar. Hè? Dus het is niet een... Ja, ik denk als je een stans pakt van een slimline stans, dat je dan de maten ook weer anders hebt. Dus ik pas mijn maat aan mijn envelop. Oké, dat is dat. Dan denk ik dat ik eerst even nog een stuk snij. Dat is mijn, er komen nog een gekleurde matlaag, een witte matlaag en een designpapier matlaag op. Ik ga nou het designpapier matlaagje niet doen. Ik pak eerst even de witte nog. Die wordt 10 bij 20,1. Ik zal even kijken. Heb ik dat hier nog? Denk ik niet. Dit is iets kleiner. Maar dat heeft niet. Ik heb meer papier. De slimline envelop is niet meer... Dan die je gewoon bij de kantoorboekhandel kunt kopen. Hè? Het is, kun je gewoon bij de, ja, bij Hobbyvision verkoopt ze ook. Maar de Action verkoopt ook gewoon een setje voor, dit zijn gewoon die langwerpige enveloppen. Hè? Hoe heet ze ook alweer? De C56 enveloppen zijn dat. Tien bij 20,1. Daar ga ik zo meteen mijn... designpapier gaan plakken. Zo. Ja, designpapier ga ik nu ook pakken. Is wel handig. En ik heb dit velletje uitgekozen. Zou je kunnen doen, want dan is die 21 bij 10,5 of zo. Slimline is gewoon een lange, smalle kaart. Dat is slimline.
9,6. En 19,7. Dus ja, dit zijn mijn maten. En dit zijn gewoon... Zo is het allemaal uitgepakt vanwege... De basis is een bepaalde maat. En daar ga ik elke keer een klein stapje lager mee. Nou, deze komt hierop. En dan heb ik nog nodig... Strookjes. En ik heb dit restje nog over van net. Hè? Dat is deze van 30. En dan het andere restje wat ik niet heb. En dan ga ik strookjes van een centimeter van snijden. Want we gaan de slim... De slimlijn... Niet alleen maar het designpapier geplakt. Er komt nog een kleine touch op. Opgeplakt. Ja, mooi hè, papier hè. Ja, die is... Ja, die is al een hele tijd uit, de Touch of Nostalgia, maar hij blijft leuk. En bij bloemen kun je toch altijd romantische papiertjes gebruiken. Even kijken. Ik snij er gewoon even maar een stuk of 8. Met één postzegel. Oh, nou, dat heb ik eigenlijk bijna nooit. Zeker niet als je al start met 4 matlaagjes. Dan ben je natuurlijk al een heel eind dat je gewicht al bereikt hebt. Hè? En hij is eigenlijk 5, want de kaart is ook nog dubbel. Deze gaat een beetje scheef. In ieder geval heb ik er nu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Even opletten, want ik ging scheef. Dan gaat deze hier nog. En nog één strookje. Zo. Even blijven liggen. Ja. Deze heb ik eigenlijk nog één keer nodig, maar nu even niet. De basis heb ik ook even niet nodig. Even beginnen met deze. Nou. Even een randje met inkt. Even opletten dat mijn inkt niet... Ja, ik weeg mijn kaart ook altijd op de keukenmachientje, maar tegen beter weten in eigenlijk, want ze zijn altijd zwaarder dan 20 gram. Deze plak ik hierop. Daar begin ik mee. Ja, ik kan het altijd sneller, dat inkt. Ziet er altijd grappig uit op de film, hè? Jezelf niet zo in de gaten als je dat doen bent. Die kan hier. En dan komen mijn strookjes. Wat ga ik met mijn strookjes doen? Het idee van de strookjes is dat er 3 zo gaan komen. Dus ja, ze zijn te lang, maar dat geeft niks. En 3 zo. Ik had er maar 6 nodig gehad, kom ik aan met mijn 8. Zo. En die ga ik dan wevend in elkaar hierop plakken. En dan komen daar de bloemetjes nog straks bij. Ik heb mijn voorbeeldkaart nu laten even zien. Ik had wat zitten oefenen, daar heb ik ze er gewoon recht op geplakt. En ja, nog geen basispapier eronder zitten. En, maar bij mijn kaart die nu klaar is, heb ik het anders gedaan. Dat ga ik nu ook doen, want dat vind ik toch een net iets leuker, een leuker idee.
Nou, ik begin met het eerste strookje. Nou, dat mag ongeveer wel hier komen. Zal ik het iets hoger doen? Iets hoger, zo. Zo. En die vouw ik eromheen. Ja, in het wit is die ook leuk, hè? Dan kan je dan, ja, met witte bloemen, ja, zou je eigenlijk ook wel een heel eind zijn. Of met gekleurde bloemen en een witte ondergrond. Maar ja, ik heb zoveel designpapier, dus dat moest er ook natuurlijk nog opkomen. En dan plak ik hem aan de achterkant vast. En deze gaat hier. Dus dan hebben we toch weer net even een keer iets anders dan anders. Terwijl het eigenlijk in de basis een standaard kaart is. Nou, deze komt daar langs. Met een beetje ruimte ertussen. Dus dit is even lekker een beetje priegelwerk. Nou, je hebt nog niet zo heel erg veel gemist hoor, als je nu inschakelt. Maar het begin kun je inderdaad terugkijken, dat is geen probleem. Kijk, er zit er dadelijk ook ruimte onder, waardoor ik die vlechtjes nog kan maken. En weer inderdaad, het is ook inderdaad gekomen vanaf een ideetje om de restjes op te maken. Maar nu de restjes van het basispapier. Zo. Ja, dit is dan meteen het restje wat vandaag van mijn papier afkwam. Dat is dan meteen opgemaakt deze keer. Nou, het vlechtwerk gaat nu beginnen. Ik ga hier eronder. Dan de volgende erboven en deze weer eronder. Kijk. En dan gaat deze. Ik kan wel de goede kant doen. Een beetje zo komen. Nou. Vouwen we die er weer omheen. En dan gaan we hem hier omvouwen. Dus ja, je kunt er dus voor kiezen om je strookjes gewoon recht op de voorkant te plakken en dan af te scheren. Als je hem zo gewoon zo opplakt, allemaal, dan knip je het er zo af. Maar ik vond dit net even iets meer. Ja, dan ligt het er een beetje op. Zit er nog ruimte onder. En ik ga hier daar nog even een foamblokje onder plakken om het geheel daar omhoog te houden. Zo. Nou, dan sta ik alleen nog maar die bloemen. Dus eigenlijk is het een heel simpel kaartje. Daar gaat ergens mijn lijn naartoe. Hier is die al. En als jij zegt, nou, ik vind die strookjes leuker om in een kleurtje te doen, dat kan natuurlijk ook, hè? Zou eventueel ook nog van designpapier kunnen, wat dan ook uit diezelfde lijn komt. Maar dan wordt het allemaal net ietsjes drukker. Nou, deze naar onder.
we hier het vlechtwerk er al op zitten. Nou, maar dat geeft niks als je het zo snel niet kunt. Dan doe je het op je eigen tempo, hè? Iedereen heeft zijn eigen manier van werken. Zo. Nou, die strookjes die komen wel weer een andere keer aan bod. Ja, dit kan je met elke maatkaart doen. Alleen met een vierkante kaart, dan heb je al gauw dat het echt, ja, dat het een kruis misschien wordt. Ik zal heel eventjes een vierkant. Ja, dat is even een envelop. Kijk, als je dit hier bij een vierkant doet, dan zijn mijn strookjes niet lang genoeg. Dat kan ook, hè? Dus het kan eigenlijk met elke kaart, ook de standaardmaatkaart. Dit is een idee wat je zelf uit kunt bouwen verder. Oké, nou, dit komt dus hierop. En dan wil ik nog één kleurtje onder. Nou, daar had ik dus dit andere velletje voor. En dan moest ik even die kleur hebben die bij dit papier past. Ik denk deze. En, kijk, en dan moet die hier dus nog achter komen. En die maten had ik gedaan op 10,3. Bij 10,3. Bij 20,4. De basis is dus 20,7 hoog en 10,6 breed. Dan is deze 20,4 hoog en 10,3 breed. Dan is mijn witte kaart 10 bij 20,1. En mijn designpapier is 9,6 bij 19,7. Dan heb ik zo een mooi stapeltje dat het elke keer een slagje kleiner wordt. Nou, dit mag op elkaar geplakt worden en dan kunnen we de bloemen gaan maken. Nou, jullie kennen mij. Hier gaan we nog even iets uitsnijden, want dat is uiteraard zonde om zo erbij te plakken. Dan hebben we in ieder geval nog een klein beetje. Nou, eventjes kijken, de basis kan best wel een stukje uit. Dan kan ik die twee lijntjes wel aanhouden. Want ja, hij is al zwaar genoeg, dus als we dan dit papier er even uitsnijden. Dan heb ik zo meteen ook nog voor mijn takjes dezelfde kleur. Dit ga ik zeker niet redden met een postzegel. Ik denk dat deze alleen al, als je hier al één laagje op plakt, dan is dat al te zwaar. Zo'n dubbele slimline. Dus het gaat nu meer uit zuinigheid voor het papier, dat ik denk van nou, even een deel eruit snijden. Oh, die zit gewoon met dubbelzijdige tape aan de randjes vastgeplakt. Gewoon hier. Deze vier kanten heb ik een dubbelzijdige tape geplakt. En daar mijn craft sheets op geplakt. Dan heb je hem zo altijd bij de hand als een mat. En ik heb ook nog een restje van een plankje. En een restje van de craftsheet, en die heb ik even in een kleine versie. Die staat helemaal voor mijn neus om zo te pakken. Kijk, dus dit hebben we eventjes nu voor zo meteen nog nodig om die takjes te maken. Eén postzegel is 20 gram. Tot 20 gram kan je één postzegel plakken. In Nederland dan. Nou, en niemand ziet dat jij dat stuk eruit hebt gesneden. Deze doe ik nooit beïnkten. Dat vind ik niet zo mooi als ik die laag beïnkt. Maar dat kan je wel doen als je zegt dat wil ik wel. Even een beetje rechter plakken. Kijk, dat is voor de van
met lijnplakken, dat kan je nog een beetje schuiven. Ik ben hier toch niet helemaal... Wacht even. Even opnieuw. Ik zit een beetje scheef. Nou, dat is ook het fijne van Dutch Do Badoo lijn. Daarom gebruik ik de Dutch Do Badoo lijn en niet die Art of Glitter. Of noem je hem die andere lijn. Want deze is nog een beetje te manipuleren als je verkeerd plakt. Nou zit hij beter. En dan gaat deze hierop. Dat doe ik even wel met tape. Even de andere. Ik heb de verkeerde hier. Even zien. Waar is de andere maat? Het ligt allemaal een beetje in de knoop hier. Dus ik wil deze hebben. Is die andere niet fijner? Oh. Deze maat maken gewoon. Oh, hierachter ligt. Hierachter ligt die. Zo. Dan denk ik me net dat ik vergeten ben om het matje en oppelpennen te linken. Maar dan noemen we het dadelijk maar eventjes op. Dus voor degene die het nog niet in hun bezit hebben. Ja. Hier liggen allerlei soorten tape inderdaad. Ik weet even niet van welk merk dat deze is. Die groene. Eens kijken, kan ik daar zo bij? Ik heb even in mijn kastje. Ik viel even hieronder in mijn kastje. Laat ik even zien. Kijk, ik heb deze nu gepakt. Die super strong tape. En van JJ, die vind ik heel fijn. Dus die was ik aan het zoeken. JJ, ja, dankjewel, Annek. Je was me voor. Oeh, heb ik die dingen er al afgehaald, slimmerik. Ik heb een beetje slaaptekort. Ik had vannacht nachtdienst. En niet zo heel veel geslapen. En ik moet vannacht ook nog een nachtje extra. Dus wordt nog spannend. Goed. Ik word van zo'n live altijd goed wakker. En lekker krijg energie van. Dus dan zal ik de nacht wel door kunnen komen nog. Nou, dat was dus de basis. Nou, daar kan jij mee doen wat jij zelf wil. Je zou kunnen zeggen van nou, ik vond het wel leuk om deze keer hem staan te maken. Zo. Ja, dat doe ik eigenlijk normaal nooit, maar ik had eigenlijk geen nachtdienst deze nacht. Dus die kwam er even extra bij. Normaal pak ik geen live voor een nachtdienst. Maar nu had deze stond al gepland. Dus ik denk, nou ja. En ik had alles ook al klaar liggen, dus geen probleem. Ja, je zou ook met die knipplaatjes kunnen doen. En ik ga er dus nu die bloemen van pakken. Nou, ik heb al van alles gestanst. Dat heb ik wel gedaan, maar de bloemen moeten we nog in model maken. En dan moet ik eens heel eventjes kijken. Ik vind het zelf niet zo leuk om deze twee kleuren bij elkaar te gebruiken. Dan vind ik dat te druk. Maar dat zou je wel kunnen doen als jij dat wil. Maar ik moet even kiezen welke kleur ik het leukste vind. Wil ik die iets donkerdere roze? Of ga ik juist voor de lichte roze? Dat is alle twee leuk, hè? Maar ik denk, ik neig toch meer naar deze. Hebben jullie je voorkeur? Wacht even, leg ik deze even hier. En deze even hier. Nee, ik ga niet jullie laten kiezen. Ik kies zelf. Het is mijn kaartje. Ik ga voor de lichte. Zie je, jullie zijn ook niet unaniem. Dus ik kies nu gewoon alvast zelf de lichte kleur. Oh, maar die komt ook het vaakste voor, zie ik nu. Nou, ik was dit dus vergeten te linken. Maar een matje van... Joycrafts, maar je hebt hem ook van Marianne Design volgens mij. Die doe ik gebruiken. En mijn bolpennetjes. Nou, die zien er intussen niet meer zo heel fris uit, zie ik nu. Die mag ik wel eens een keertje poetsen. En ja, de bloemen. Nou, ik heb dus de bloemen van ECD. En even zien, deze heb ik bij mijn voorbeeld gebruikt. Die heb ik nog niet laten zien, maar die laat ik straks zien. Dat is de Wildflower 3. Dus die ga ik nu niet gebruiken.
En ik heb nu eigenlijk van deze alle twee liggen. De Wildflower 1 en de Wildflower 2. Die staan allemaal gelinkt in mijn lijst. En dan hebben we dus nu even nog een taakje te doen om die bloemen te bollen. Nou, dat kan je op heel veel verschillende manieren doen. Daar kan je heel veel werk van maken. En dat kan je snel doen. Je kunt ze zoals Sabine wel eens doet, echt helemaal zelf op kleur maken. Met allerlei kleurtjes. Oh, mijn werktelefoon gaat, hoor ik nu. Dat is ook niet helemaal handig. Ik ga heel even snel kijken. Misschien is er iets met mijn klant. Ik ben zo terug, hoor. Nee, dat was mijn collega. Die kan ik zo meteen terugbellen. Zo. Oh, Monique, tot de volgende keer. Zo. Dus ik heb nu eigenlijk een streep in het midden gezet. Met een dun pennetje. Deze bolletjes hebben alle vier een andere maat. En daarmee heb ik eigenlijk nu al een bolletje, een bloemetje gevormd. Nou, dit is gewoon een heel leuk, gezellig bloemetje. En die komt er vast hier. Zo. Nou, dan had ik ook nog een ander bloemetje. Bij deze vind ik het wel leuk om twee streepjes te zetten. Even kijken hoor, want ik heb allerlei maten. Ik had dus straks een heel idee in mijn hoofd natuurlijk. Ik leg ze heel even bij elkaar. Dat ik zie hoe ik het ook alweer bedacht had. Kijk, hier is nog een kleintje. Dus heb ik het. Ja. Dan heb ik die dus niet bij elkaar bedacht. Nou, hier kan één streepje in bij dat kleintje. Nou, en ik vind eigenlijk wel fijn van die blokjes die ik dus net liet zien waar ik ze ermee uit heb gestand. Die zijn dus 170 gram. En daar kun jij dus nog heel fijn iets mee doen. Als je zwaarder papier pakt, dan wordt het vormen van het bloemetje ingewikkelder. Nou, is hier iemand in de groep die altijd ook hele mooie bloemen maakt. Ria heet ze, geloof ik. En die maakt ze van kopieerpapier gewoon. En die brengt ze zelf ook op kleur. Dat is ook altijd heel mooi. Ja, bloemenstansen is inderdaad iets wat je nooit genoeg kunt hebben. Sorry als ik jullie nu in de verleiding breng, maar dit zijn weer erg leuke. Dit zijn ook leuke formaten. Dit zijn, passen eigenlijk op een kaart, maar ook leuk dadelijk als je een keertje een scrapproject maakt. Want soms heb je van die ielige bloemetjes en dat is op een scrapproject vind ik zo mooi. En bij deze zit ook heel erg leuk. Nog die gebruik ik vandaag niet, van die takjes. Dus eigenlijk de stengel met blaadjes. Waardoor je echt zo'n hele bloemenstok kunt maken. Dus dat is van deze weer een erg leuk extraatje bij die lijn. Kijk, ik heb er hier dadelijk twee en hier zometeen drie. En dan nog takjes. En dan vind ik het al goed. Het is wel gemeen, hè, dat wij dat met die lives toch elke keer ook weer voor elkaar krijgen. Dat jullie denken. En ik ben er ook een van. Hè? Als ik naar andere lives kijk, dan denk ik ook van. Zo heb ik vannacht. Dus dat is het fijne van dat je dagenlang duurt. Als je s'nachts werkt. Heb ik naar de live van Marianne terug zitten kijken. Van afgelopen zaterdag. En vorige week dacht ik nog van. Nou, die blokken heb ik deze keer niet nodig. Die doe je zelf blokken. Ik heb nog genoeg in huis. Maar ja, dan zie je daar Marianne mee aan de slag. En dan denk ik, oh. Toch wel leuk. Dus ja, staat toch weer in mijn verlanglijstje nu. Dus ook ik
kan mezelf niet inhouden als ik naar een live heb gekeken. Ik verstuur deze gewoon in die enveloppe die ik net liet zien en dat gaat hartstikke goed. En soms, kijk, hij wordt nu toch al zwaar. Doe ik er nog een velletje, hoe heet het, keukenrol bij, overheen. En inderdaad een bubbeltjes envelop, dat is ook nog een optie. Ik leg ze gewoon, laat ze gewoon verspringen. Zo neer leg ik ze neer. Ik wil hier die grote, oh, die heb ik al. Even kijken hoor. Dan doe ik deze hier. Zo. Die heb ik over. Hier komen nog takjes. Ja, dit zijn mijn, oh, ik heb die kleintjes. Dat zijn de hartjes van de bloemen. Maar die zijn eigenlijk misschien leuker als ik die toch in een ander kleurtje doe zo meteen. Moet ik die dan misschien in het donker doen? Maar dan steekt het weer net iets te weinig af. Daar kijk ik wel. Ik ga heel eventjes de blaadjes nog stansen. Dan zie ik zo meteen het kleurverloop beter. De link heb ik er straks gezet. Het staat allemaal in de webshop. Als je in de webshop kijkt, dan staan al mijn spullen gelinkt. Bij vandaag, bij Facebook Lives en dan de datum van vandaag, vind je alle spullen. Mijn takjes. Hier. Nou, ik heb hier dus de LR0843 en de LR0844. En ik ga die 44 gebruiken. Kijk, daar komen de linkjes al. En ik had dus gezegd dat ik dat ging stansen uit dat stuk wat ik hier over heb. Maar die lijken wel heel veel op deze. Maar dat vind ik niet erg. Daar gaan we gewoon doen. Dit papier is iets zwaarder. Dit papier was... waar is mijn blok gebleven? Het is weer wat, het is weer wat weg. 250 gram. Wat nou zo leuk is, uit dit takje, daar vallen zo meteen kleine hartjes uit. En die gaan we dus ook nog zo meteen gebruiken op mijn kaartje. Kijk, hier liggen ze al. Kijk, die vallen dus uit mijn takje. Dus dat is heel leuk. Die gaan we straks... Ik heb nog een paar opplakken. Dit is een heel gezellig, fijn takje. Die ik iets te lang vind voor mijn project. Maar dat hebben we een schaar voor. Hup. Kijk, het idee is... Ik wil dat vlechtwerk natuurlijk niet te veel verstoppen, want dat zou zonde zijn, hè? Als we daar te veel overheen plakken. Maar zo'n fijn takje kan ik daar wel overheen plakken. Dat zie je niet. Of ja, dan, daar kun je doorheen kijken. Ja, we zijn af en toe net dokters, hè? We amputeren erop los. Ja, ik doe ook oud en nieuw met elkaar. En als er dan weer een nieuwe lijn van iets uitkomt, dan kijk ik van, nou, is het echt iets nieuws of lijkt het op wat ik al heb? En dan kan ik dat dus dan weer ervan. Want sommige stansen komen opnieuw uit, omdat die niet meer verkocht worden, maar in principe wel natuurlijk heel leuk zijn. En dan kan je zeggen van, nou, die stans lijkt wel heel erg veel op die ik al heb ooit gekocht. En dan koop je wel zo'n takje bijvoorbeeld.
Dat ik denk, hé, ja, dat is dan wel weer een leuke toevoeging. En met papier, ik koop ook niet altijd, nou ja goed, dat zeg ik koop wel bijna altijd alle papier. Maar ik koop wel altijd de knipplaatjes van bijna elke lijn, want die kan je ook weer vaak combineren met andere lijnen. En ik koop ook eigenlijk altijd wel, net als nu weer dat blokje van dat waar ik die bloemetjes van gemaakt heb. Dat is dan eigenlijk maar uitgebracht voor dat girafje. Maar ja, ik kan denken, ik denk dan van ja, basispapier is basispapier. Dat kan ik dan wel weer leuk. Zo, kijk, die takjes zitten er ook. Ja, dan denk ik dat ik toch wel nog een touch wil van een iets andere kleur voor die hartjes van de bloemen. Ik pak even mijn blokje erbij. Of ik pak een restje papier erbij. Dan ga ik eens even kijken. Of ik kan nog een stukje. Nee, dat is dan weer groen. Ik had er ook hier de takjes van kunnen maken. Natuurlijk nog van het restje designpapier. Hè? Maar ik misschien. Ik ga gewoon even kijken. Dan vind ik dan toch iets te rood. En dan kom ik toch bij die kleur uit waar ik die ik al heb. Ja, ik eens heel eventjes opnieuw kijken. Ik heb nu natuurlijk mijn takjes liggen. Of ik dan die in het hartje wil. Of die, wacht heel eventjes. Of deze. Ik ga deze doen. Die zijn dan toch maar kleintjes. Dus die hoeven niet echt gevormd te worden. Want ik zeg net dat deze eigenlijk net iets te zwaar zijn voor de bloemetjes. Maar voor het midden vind ik dat wel leuk. Ga ik nog even. Ja, die basisblokjes van Studio Light, die heb ik ook allemaal. Daar zitten alle kleuren in die in de verdere hobbywereld te combineren zijn. En inderdaad, er komen weer nieuwe van. Ja, dat zag ik ook in. In het boekje. Zo, kijk, deze is handig. Die gaan gelijk in drie. Nou, we helpen iemand met informatie, zie ik. Ja, zo zie je. Soms denken we dat we in herhaling vallen. Maar er komen ook wel steeds nieuwe mensen bij. Hè, die dan heel blij zijn met allerlei nieuwe tips. En je kunt onmogelijk alles kopen, dat klopt. En de een ja, heeft nou eenmaal een grotere portemonnee dan de ander. Dat is natuurlijk ook zoiets, hè. En ja, waar wil je het aan uitgeven? Is dan ook nog. Dus dan mag je gewoon lekker zelf weten. En creatieve mensen kunnen ook wel dingen oplossen door te denken van hé, ik heb misschien geen vierkante stans, maar ik heb wel een ronde stans. En dan kan je eigenlijk ook vaak wel hetzelfde idee mee maken. Hè? Of dat je denkt, nou, ik heb die stans niet, maar ik maak daar een andere van. Of ik heb die stempel niet, maar ik pak een andere. Kijk, dit zijn de kleine bloemetjes. Die moeten we dan ook even in de vorm maken. En ik moet ook echt een keertje mijn hobbykamer een keer opruimen. Ik heb natuurlijk, ja, ik hobby al heel lang en ik heb hier een hele, ik heb alles in op merk in van die plastic bakken zitten. En dan denk ik, ja, ik moet eigenlijk, en ik heb vaak ook op seizoen in de in seizoen alles zitten. En dan denk ik, ik moet toch eens een keertje een beetje op gaan ruimen. Stansen die ik echt niet meer gebruik. Die zou ik gewoon een keertje moeten kunnen gaan verkopen of zo. Hè? Maar ik zoek het allemaal dan weer niet. Even, waar laat ik die klein vliegen? Bloemen vliegen hier in het rond.
En dan is het eigenlijk alleen nog maar een kwestie van die bloemen oppakken. En dan hebben wij weer een leuke kaart en een stempel erop zetten. Want dat ga ik zo meteen ook nog laten zien. Ja, inderdaad. En dan denk ik alles netjes gesorteerd hebben. En dan komt Janine weer met een nieuwe lijn. Terwijl mijn bakken van de JMA vol zitten. Dus ik kan er eigenlijk helemaal niks meer bij doen. Maar ja, dat ga ik natuurlijk wel doen. Die lijn kan ik zeker niet weer staan. Dus dat moet dan maar weer een nieuwe bak bijkomen dan, hè, voor de nieuwe JMA-collectie. Zo, ja, leuk. Dan komt alles een beetje bij elkaar. Ja, nieuwe bakken kopen. Dat is eigenlijk de oplossing. We gaan niet opruimen, we gaan gewoon nieuwe bakken kopen. Ja, opruimen, dan is inderdaad wel het gevaar dat alles daarna kwijt is. Kijk, die hartjes, die heb ik in mijn voorbeeldkaart ook nog teruggeplakt op mijn papier. 3 daarvan. Is dat opnieuw ook. En ik moet zo meteen nog even foamblokjes zoeken. Nou, ik ga hem in elkaar plakken. Even mijn lijpjes erbij. En de blokjes alvast in het zicht leggen, anders vergeet ik dat zo meteen. Ik ga gewoon door naar de volgende kamer. Ik heb een hobbykamer. Ik woon op een appartement met een slaapkamer, een hobbykamer, een huiskamer en een keuken. En een hal. Nou, in de hal staat mijn kledingkast. En in mijn huiskamer staat een kast waar normaal je servies en zo in staat. Nou, daar staat er bij mij ook in, maar dat zijn ook planken bezet met hobbyspullen. Ja, zo werkt dat gewoon. Je gaat gewoon naar een nieuwe ruimte om je spullen kwijt te kunnen. Nou, de berging, daar staat dan dingen die ik niet veel gebruik. Ja, toch af en toe denk ik, oh ja, wacht, dat heb ik daar nog liggen. Dus dan kan ik het daar nog gaan zoeken. Zo moest ik laatst, ik ben een beetje in de nacht aan het haken geslagen. Nou, ik had mijn haaknaalden en mijn breispul en zo naar de berging verhuisd. Dus die moest ik even weer tevoorschijn toveren. Oké. Hieronder, dit beweegt nu. Dat vind ik zelf niet zo leuk. Dus ik doe daar nog even een foamtapeje onder. Ik zei wel eens ooit, ik denk dat ik mijn slaapkamers om ga wisselen. Want ik zit in de kleine slaapkamer te hobby, hè. Ik kan natuurlijk in deze slaapkamer gewoon een bed neerzetten. Want ja, meer heb je niet nodig in de slaapkamer. Dan ga ik mijn slaapkamer verbouwen tot hobbykamer. Ja, dan kijken de meeste mensen mij echt aan van, ja, jij bent niet goed wijs. Maar ja, dat plan had ik echt serieus in mijn hoofd. Kijk, dit blokje knip ik even in 3. Dan kan ik zo her en der. Maar Jon heeft het ook echt gedaan. Zie je wel, zo'n gek idee is het helemaal niet. Nou, hallo. Kom, Swiss. Even. Ja. Kijk. Hup. Nu zit er iets minder lucht onder. En dan is het nu nog een kwestie van plakken. Ja, ik woon ook alleen. Er heeft hier helemaal niemand last van mijn hobby. Dus er heeft ook niemand zich mee te bemoeien. Dat is alleen ik. Zo.
dat zijn de bloemen. En nu nog de takjes. Precies, elk voordeel heeft zijn nadeel. En ik denk dat je, ja, hoeveel ruimte je ook hebt, toch altijd ruimte tekort komt. Maar uiteindelijk doen we niemand kwaad met ons hobby, hè? Deze doe ik met mijn kleine lijmflesje. Even vastzetten. Ik kan wel op een plek lijm geven waar die ook op papier raakt. Ja, keertje net, ja, net even wat anders. En toch in de basis een kaart waar je niet al te veel voor nodig hebt. Ik denk dat veel van dit soort spullen jullie wel in huis hebben. En ermee aan de slag kunnen, mocht je dat willen doen. En wat ik al zei, je kunt ook nog met knipblaadjes doen. Als je zegt van, ik ben die van de bloemenstanden. Even mijn bloemen omhoog. En ja, je had ook in plaats van deze takjes de blaadjes kunnen doen die bij de stansenset van die bloemen zit. Kan ook. Er is weer van alles mogelijk. Gebruik je eigen fantasie. Zo, en dan had ik nog een stempel, zei ik. Nou, dat is natuurlijk weer helemaal niet handig dat ik alles er al opgeplakt heb. Maar dan kan ik nu wel zien waar mijn stempel nog past. Dus daarom heb ik het toch voor gekozen om eerst mijn bloemen te plakken. Had ik bij mijn voorbeeld ook gedaan. En als ik dat hier in dat stempelhulpdingetje leg, zo, dat kan gewoon. Tenminste, toen strak kon het gewoon. Want die stempel had ik er nog niet op zitten, want die had ik van de week toen ik deze kaart maakte nog niet. Maar die is gelukkig nog binnengekomen zaterdag. Nou, daar komt deze stempel dus. Nou, hier zit een hele leuke. Ik heb de Nederlandse gekocht. De SLES stamp 590. Ik dacht, deze keer pak ik een keer de Nederlandse. En je kunt eigenlijk voor een verjaardag maken. Van harte gefeliciteerd. Of van harte met jullie huwelijk. Liefde is. Dat verdient een bloemetje. Beterschap. Hopelijk knap je snel weer op. Gecondoleerd en sterkte met het grote verlies. Dus je kunt met dit setje allerlei kaarten maken. Nou heb ik mijn vorige al een beterschapkaart van gemaakt. Dan doe ik hier van harte met je verjaardag. Dan heb ik weer voor twee gelegenheden een kaart. En het leuke is nu, tenminste dat vind ik leuk. Ik doe daar niet altijd al een stempel op mijn kaart zetten. Vaak wacht ik tot ik weet waarvoor dat die is. Maar ik vond het nu wel een keertje leuk om te laten zien. Kijk, dit is precies een mooi maatje. Op zo'n stroopje. Dus ik pak nu van harte met je verjaardag. Die leg ik langs elkaar. Ik pak even een inktje. Ik had die is misschien bij deze leuker om een groene te gebruiken. Want bij mijn vorige kaart pak ik bij deze de groene. Wacht even. Ik pak bij deze. Even kijken hoor. Wat is bij deze? Of pak ik toch die... Ik pak toch even die Toffee Crunch van Memento. Dus ja, die tekst had ik ook later kunnen doen. Of al eerst. Want, maar ik denk, ik wist niet op welk strookje ik hem het mooiste vond. En het fijne wat ik nu heb, is dat hij in mijn stempelhulp ligt. Dat ik een keer of meer opnieuw kan stempelen. Dus als hij ergens niet raakt. Kijk,
staat de tekst erop. Van harte met je verjaardag. En dan inderdaad, het is een keer weer wat anders, hè, zo op deze manier. En dan was dat ook ruimte over. Dus eigenlijk, kijk eens wat een mooie timing. Want ik wilde vandaag niet als te veel uitlopen. Want ik wil wel opgeruimd zijn voordat ik straks weer ga werken. Oh ja, ik moet alleen nog... Kijk, dit was mijn andere kaart. Mijn uitprobeerselkaart. Alleen in de hartjes ga ik nog even een nuvo-dropje zetten. En ik heb de Malted Milk. Dat vind ik dan ook wel een leuke afwerking. Om in die hartjes een drupje te zetten. Nou, dit droogt vanzelf op. Dus ik moet maar even uitkijken dat ik daar niet in ga hangen. Dus ja, dit was de romantische slimline met bloemen. En dan ja, toch net even weer een keertje wat anders dan alleen maar je designpapieren opplakken. Het is ook zomaar net hoe je die stroken plakt. Ik zie dat deze wat meer in het midden zijn gekomen. Hier heb ik het nog wat schuiner gedaan. Maar ja, daar kan je gewoon alle kanten mee op. En ook alle vormen kaart kun je dit doen. Ik zou zeggen, bedankt weer voor het kijken. Ik wens jullie een fijne week. En ja, tot de volgende live maar weer. De groetjes!